De oude eik had gehoord dat er gezocht werd naar een hele mooie boom. Ik ben hier de oudste boom, bromde hij. Ik sta hier al zeker 60 jaar, omringd door soortgenoten. De rest is maar komen aanwaaien. Ik denk dat ik de oudste rechten heb. Nou, dat denk ik niet, zei een uit de kluiten gewassen beuk. Ik denk dat ik hier minstens even lang sta. Daarbij, wij beuken, wij hebben ook rechten. Mijn vader die stond hier al voor mij. En daarvoor zijn vader. Ach, ze moeten jou niet met je gladde bast, bromde de eik. Nou, jongens, geen ruzie maken, zei de ranke populier. Iedereen is toch mooi? De beuk trok een vies gezicht. Ah, slappeling, jij kunt niet kiezen. Jij wijt ook maar met alle winden mee. De berk was een beetje het buitenbeentje van het bos met zijn spierwitte bast. Maar iedereen is toch mooi? Jullie zijn groot en machtig. Jullie takken reiken tot aan de hemel. Jullie halen al het zonlicht weg voor de kleine boompjes zoals ik. Ach, zeur toch niet, zei de oude eik. Wees blij dat wij voor jou het zonlicht weghouden. Jij kan dat helemaal niet aan met je spierwitte bast. Daarbij weet jij niet wat goed voor je is. Dat weten wij wel. De beuk haalde zijn takken op. Ik denk dat ik de mooiste ben. Dat ik het meeste recht heb en een goede status. Jullie zijn ook niet mis. Behalve dat boompje met die naalden daarachterin. Die hoort hier niet. Waar komt die eigenlijk vandaan, beuk? Vroeg de populier nieuwsgierig. Ver hier vandaan, zei de beuk. Hij loopt in een gekke punt. Ik weet niet eens hoe hij hier gekomen is. De boswachter liep door zijn bos en bekeek één voor één zijn bomen. Hij liep langs de eik, maar die bromde te veel. Langs de beuk, maar die was ook niet aardig. Hij liep langs zijn elsjes, langs de populier en langs de berg. En ook de kastanje werd het niet. Hij stopte bij de dennenboom. Hij pakte zijn schop en zijn kluit werd voorzichtig uit de grond gehaald. Zodat ze hem konden herplanten op het marktplein. Daar werd hij versierd met de mooiste ballen en lichtjes. Ze gaven hem een mooie piek, zodat iedereen kon zien dat deze dennenboom de mooiste was van het hele bos. Geen enkele voorbijganger zou hem nu nog kunnen negeren, maar voor altijd met respect zien staan. En dat is de reden waarom wij elk jaar met kerst een dennenboom versieren.